ben Jeroen Boersma, ik ben 36 jaar. Ik werk door het hele land, maak ik prachtige sculpturen op locatie en ik ben bezig met het maken van een mooie raaf. Ja, de grote stukken zijn eraf, dus nu kan ik langzaamaan naar de daadwerkelijke vorm gaan werken. Ja, het is altijd in het begin even zoeken van hey, hoe krijg ik de verhouding goed in de boom. Maar het is een mooie, gezonde stam. Je kan zien dat het heel mooi helder hout is. Er zitten geen rotte stukken in of zwam of iets. Dus dat is heel prettig om mee te werken. Ik werk altijd inderdaad aan de hand van de natuur. Dus ik heb op mijn telefoon een hele hoop foto's van raven uit allerlei verschillende hoeken, houdingen. En dat is een beetje mijn referentiemateriaal. En aan de andere kant is natuurlijk altijd een stukje vrije ingeving van mij als kunstenaar hoe ik dat vorm ga geven. Leven in het dorp, ja, daar zijn we blij mee. Initiatief van de man die naast de boom woont. Die zei van, als die blijft staan, kunnen we wel wat mee maken. Een raven was het idee. Nou ja, Ravenswoud, hè. En de raven zijn terug hier in het dorp. Echte raven. Vonden we een goed idee. Nou, we hebben zelf ook nog wel onderzoek laten doen naar de boom. Want ja, de gemeente heeft hem niet voor niks afgekapt natuurlijk. Maar inderdaad, bovenin was hij ziek. Maar deze stam die is nog goed. En ja, een raaf lag dan het meest voor de hand natuurlijk. Ja. Ik ben opgegroeid als zoon van een meubelmaker. Dus de houtkrulletjes zaten al vroeg in mijn haren. Dus de affiniteit met het werken met hout was er altijd. En op een gegeven moment heb ik een demonstratie gezien van een boomkunstenaar. En toen had ik zoiets van, dat kan ik zelf ook. En ik ben ermee aan de gang gegaan. En wat snel een hobby werd, een enorme passie, is binnen no time werd het mijn werk. Ja, mijn hoofdgereedschap is de motorkettingzaag. Dat werkt gewoon ontzettend snel en ik hou van dat rauwe wat je met de zaag creëert. Dus het is eigenlijk modern beeldhouwen met de moderne machines van nu. Nou, ik vind het prachtig. Ik kreeg vanmorgen even een appje op de site van Ravenswoud. Nou ja, ik denk, maak even hinnen. Hou je in het dorp altijd in de gaten? Ja. Ik verwelkom al die nieuwe inwoners. Ik krijg al die een bosje bloem en boekje Ravenswoud. Dat doe ik al 13, 14 jaar. Ik ken de meeste inwoners wel van Ravenswoud. Dat is ook een beetje naar je inwoner eigenlijk, hè? Ja. Ja. Ben je tevreden? Ik ben zeker tevreden. Ja, er zijn nog een paar kleine details waar ik wat aan ga doen. En dan staat hij.